Het is een drukte van belang op de drafbaan sneuntemiddag. Elke nien is het waande met de koersen. De hinders en piqueurs met je haren kleer. Je zoenen zei ze, hier is toch niet aan de hand. Maar niet is minder wier. Hier wordt koerst op een failliete baan. De prijzen hielden binnen leeg. De exploitanten stiet het wetter onder lippen. Het zou alweer samadien wezen kennen. Kortom, het is malaise in de rensport. Dus ging in iedereen vaststellen dat de draverij op Wolvergeer, dat al zo'n 1928 bestiert, haast onder een is. We treffen ze alweer. De eigenaars, trainers, maaiwerkers, beziekers en de exploitant. De situatie is natuurlijk net bijzonder goed, dat is duidelijk, dat blijkt uit alles, maar jongens zeker naar de laatste keer. Ja, het zou het ontzettend jammer vinden. Dit is ons wekelijkse uurtje dat we hier zitten. Oh, verschrikkelijk, want ik wil net meer naar Duindeen. Dan krijgen ze echt niks aan. Nou, dat is een vreselijk jammer. Wat gaan ze dan doen? Windhonden rennen of zo? Wat gaan ze ermee doen dan? Het is toch vreselijk dat dat gebeurt. Dat dit kan gebeuren. Ja, wij vinden het heel erg als dat zou sluiten. Maar wij hebben ook allemaal het idee dat het niet zal gaan gebeuren. Ik geloof nooit dat het vergeet. Wij kunnen deze baan nooit missen. Maar hoe zit het nou? Wat zijn de oorzaken? Waar liggen de oplossings? Het is ingewikkeld. Ik snap het op 4-4 net. We hadden NDR, dus een Nederlandse draf- en rensport. En ik denk dat die voor wijzen moeten, voor Duinert en voor Wolverje. En net dat de baan zin kwam de vechtje. Ik kan het net helemaal uitlezen, want ik weet net dat er wel meeste mensen die dit helemaal uitlezen kennen. Maar het is natuurlijk zo, geldig gaat het net goed. De drafsport die zit in Zwiewaar, zitten we dan in het Fries. En we hebben problemen met onderling, dus problemen met duindicht. En er is natuurlijk de laatste jaren draait het net best, financieel net. En ja, als het financieel net draait, dan krijg je problemen met een bedrijf. De draf- en rensport is een ingewikkelde, rare vraag. De NDR is de oerkoepelende organisatie, een stichting die de baan in Wolvergeer in bezit had. Maar ik duin dicht. En de NDR is failliet. Omdat ze er nevens de mensen in Wolvergeer een potje van maken hebben. Wij vinden, en we net alleen wij, maar dat die veel te groot is. Hè? Dat zij te volle stuurend bezig zijn en ik net transparant ben in hun heel stroom. Dat is in het verleden blikken en dat blikt nu ook nog steeds. De schuldigen wil ik net aanwijzen, maar ik vind wel, die drafsport is er al heel lang. En we staren gaan, bent alle jaar grieze man. Vaak hebben we mensen in het bestuur gehad, die werden gekozen door een landbouwschap, door het ministerie. En dat waren mensen die vonden dat baantje wel mooi, want ze konden ze nou eens lekker te eten. Maar het verstaan hielden ze net van. En het kost een proteïne. Ik denk dat het alle keer heel diep zit. Ik denk dat het misschien wel 20 jaar al gebeurd is. Wie de zat zitten. En ja, dat is opteert alle keer. Ik denk verkeerde meesten al bewind, maar daar kan ik niet de volle uitweiden, want daar weet ik niet precies alles van. Oké, de grieze man die het net goed op de winkelpost had. Net transparant binnen en ruziend terug het leven gaan. Maar daar binnen toch ik de mensen in Wolvergeer mij verantwoordelijk voor. Een eigenaar of een trainer die had er wel zeggenschap op, maar wees puur als baanbestuurder, we zijn gewoon huurder. Dus Zagrut is een zeggenschap. We gaan natuurlijk wel zien gas. Er is een vergadering belist waar je wil sessies aan op het drafcentrum, wil de hoogte houden, maar ik denk net dat wij er echt invloed op hebben. Wat de hoge heren doen, dat wij zijn een keer protesteerd in Den Haag, maar ja, luisteren we het er eigenlijk net. Dat is wel slim eigenlijk. Ja, dat is zeker slim. Ja. Iedereen had natuurlijk geaccepteerd dat de NDR zou functioneren kon. Dus het is mee te simpel zijn alle schulden bij de NDR. Nee, dat is net weer. De hele sector had die schulden. Waarom in de publieke belangstelling minder weddenskippen lege prijzen hield. Eigenaars en trainers vertrekken naar koersen in het boetenland. Dat binnen de feiten. De vraag is nou, hoe kan het tij keerd worden? Volgens mij moet de zaak die moet herstarten worden. Ik denk dat we, als we die drafsport weer wat helder maken moeten, dan moeten we er een jeugd in betrekken. We moeten er mensen in betrekken die nieuwe ideeën hebben en die frisse dingen weer doen en net die oude mensen. Maar als elke trainer gewoon in Nederland koersen doet, werk ik zelf, ik ben hier, dan kunnen we de baan wel vullen. Daar ben ik van overtuigd. Dus leid ik een taak voor je. Zeker leid ik aan de trainers. We kunnen ik gewoon in eigen boezem steken wat dat gaat. Ja, zeker. Maar ja, we gaan niet voor het beste hield. Die baan moet een eigen broek ophouden. Die mensen die thuis zitten, als die het zelf doen, die hebben een eigen belangen bij en die doen wakker hun beste voor denken. Dat is zeker mogelijk. En ik winstjouwend. Ja, in Safira dan kan de exploitatie die kan bedrogen worden. En daar gaat het dus in feite om. Die hoe hier geen winstenmeising die stappen we toch weer in prijs hield, maar het mag wel op nul eindigen. Optimisme, de schouders eronder, dat is het credo in Wolvergeer. Maar uiteindelijk hing het alles af van die nieuwe eigenaar. Die mat net het ondersteunen kunnen gaan willen. Onze hoop is dat het net voor een groot bedrag voortgaat en dat we op basis daarvan, en ik nog meestal uit de regio het KP, of een groep, dat zou ik nog kennen, en dat wij dan de huurbetaling kennen. Maar hoe groot is die kans? Die schat ik toch nog wel vrij groot, groter dan 50%.
Voorlopig lijkt het erop dat er nog koerst worden kan. Maar of dat 1 januari ik nog zo is, dat bleef toch nog een gok.